Het is weer vrijdagmiddag en dat budget maar één ding. Dat een paar minuten Noorderwien live weer op de radio en op de televisie is. En dan natuurlijk na de tijd krijgen we als tractatie of skerps op de taart krijgen we deze Noorderwien vlag, backstage vlag nog even. We staan hier even stil bij het versteren van Johannes Posma. Ja, elke Noorderwien sugar harker die weet wel wat het is. Hij is verstond. Nou ja, dat is altijd even apart. Dus nou, daar hebben we het even over. Maar verder ben ik al je bands, grote bands, singer-songwriters. Er is weer van alles wat. En ik probeer ze even weer op camera te krijgen. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but I walked away. If only I knew what I know today. Ooh, ooh. I would hold you in my arms, I would take the pain away. Thank you for all you've done, forgive all your mistakes. And there's nothing I wouldn't do to hear your voice again. Fuck it! Bus hangen. Mag je naar de bus hangen? Ja, het is altijd Dit is dus eigenlijk een volger. Als je Noorderwien, dat lijkt het al heel leuk en gezellig en lawaaierig. Maar het is altijd met altijd stilwijzen. Het is serieuze business. Bist u er al zitten? Ja, het is op zich een wonder dat het nou Jelwe is. En dat de uitzending nou Jelwe wordt dat ik hier nog ben. Nee, valt mooi. Valt mooi. Maar dit is heel wat Sjen, jongen. Doe je Ja, een Sjen, nee, introductie? nee wat dus heel belangrijk is, nou kan ik dus even vertellen. Ik heb het Herman van Veen Art Center. Nou, Het Herman van Veen Ja. Art Center. Ja, dat heeft een tijdschrift. Dat gaat dus over het ruilen en zeilen van het Art Center. Van Herman van Veen, mooie producties die te spelen. Er is een cameraman via led. En die heeft een tijdschrift en daar staat dan alles in hoe dat gebeurt. En daar is een heel mooi plaatsje van. Zie? Dus een regisseur. Ja. Hij is een interview mooi, die regisseert de voorstelling van Mata Hari bijvoorbeeld. Ja. Zie, dus die stiet ik een interview met mij. Wacht even, ik Dus kan het is ik kan hem net scherp krijgen. Nee, maar dat is ik van mobiel, dus dan werkt het dat net. Oh. Maar er is een heel nieuwsgierig tijdschrift. Ik heb ze aan de Cape, hij laat nou nog bij de drukker. En op mensen in hebben willen, dan kost dat €4. Maar en er dan, zit dus een artikel van deze. ja, hoe wat door en hoe ik in Soest bedarren ben. Want wat met een Fries in Soest. Boete brie en green het zie is. Wat altijd ze ken is geen bericht te Fries. Dat moest morgen even in Amsterdam zeggen. Oké, Ja, ik vind het wel leuk. Of net? Zeker. Dat is je intro, mama. Maar nou gaan we echt fit. Nou, ik zou zeggen, start de auto. Ja, ik moet nog Ja, leuk. Even zo'n shot dat je de camera voor de auto legt. Ja, dat vind ik een heel goed idee. Dus ja, hij draait de sleutel erin. Jood, ben ik je bartelier, dat maakt het mij sablier. Ik kan mij grieze poten de grens oer. Jem skief
die binnen het uur. Ik fret je op mijn hoed en hier. En we gaan lekker terug met Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Ja, muzikaal. We hebben vaak wel taal bijvoorbeeld, poëzie, literatuur. Maar we gaan nu nog een stapje verder, want Arjen de Boer zit daar eens meer. Nou weet je het, dan geven we het taal. En dat wordt een geef, hè? Dat wordt een geef. Ja. Ja, jongens, ja, pas op. We hebben beide woordpikken, doe Hurk Rieper, ik Noord Burger. Ja, we moeten het beste van. Dus dit is net samen. Nee. Het Fries dicté. Ja, het Fries dicté. Want dat is op de langste dag van het jaar, 21 juni. Ja. En wat het nou eigenlijk aan toe is, we willen zo volle mogelijk mensen willen we haar die het er mooi doggen. Nou, sinds wat moois man. Ja, Vertel. ik ga volgend jaar een zeilreis maken van Sint Maarten naar Cuba. Dat is heel vet. Mooi squallen? Nee, eigenlijk met leerlingen vanuit heel Nederland. Nou, dat is wel een hele uitdaging. Maar het kost geld. Ja. Hier een grutfeest bij Noorderwind. Wij gaan hier nog even vrolijk terug. En ik zou zeggen, om te horen